Het is vrijdag, het is bijna weekend, het is bijna kerst en het is ook nog eens kerstavond. Het is 24 december 2021. Ik ben Axel, hallo van BTC Direct. En ook vanavond nog heel snel eventjes samen kijken naar de allerlaatste en grootste ontwikkelingen op het gebied van crypto. Natuurlijk ook even de economie erbij betrekken. En dat allemaal weer afsluiten met een technische analyse. Een blik op de koersen voor Bitcoin. Wat heeft het van zich laten zien? En wat mogen we daar misschien nog wel van gaan verwachten? En dat allemaal snel verpakt natuurlijk nog zo voordat de gourmet stellen en de kerstbomen weer allemaal van stal worden gehaald. Daar gaan we nu naar kijken. Overigens, het is kerstavond. Het is natuurlijk aanstaande weekend kerst. Dan wil ik graag zelf ook nog een klein beetje kerstman spelen. Daarom maak je ook deze video weer kans op één van de 5 exemplaren maar liefst. Die ik zomaar weg ga geven. Van de Nederlandse, de Bitcoin standaard natuurlijk ook verkrijgbaar bij ons in de shop op shop.btcdirect.eu. 27,50. Maar goed, hij kan ook helemaal gratis van jou zijn. Wat moet je doen? We gaan het lekker simpel en laagdrempelig houden. Laat in de comments gewoon even een leuke kerstgroet achter. En dan gaan we daar aanstaande maandag random 5 gelukkigen uitkiezen. Die gaan er vandoor met één van deze exemplaren. Voor de rest, voor vandaag gaan wij heel snel door naar die laatste nieuwtjes. Wat gaan we bekijken? We gaan bijvoorbeeld luisteren naar een nieuw onderzoek waaruit blijkt dat consumenten, maar ook bedrijven eigenlijk steeds meer worden klaargestoomd. Nou, klaarstaan voor het accepteren van Bitcoin als een daadwerkelijk betaalmiddel. Nog slechts 1,3 miljoen bitcoin beschikbaar op exchanges. Maar dat reële getal ligt misschien wel nog lager. Waarom? Daar gaan we even doorheen lopen. Voor volgend jaar komen de eerste voorspellingen alweer naar buiten van grote investeerders. Wat verwachten ze dan eigenlijk van bitcoin? Spider-Man, als je daar toevallig van de nieuwe film dan een torrent hebt gedownload, zou het zomaar eens kunnen dat er stiekem ook wordt gemined op je computer. En de gasprijs, zo waar een keer soort van goed nieuws, die daalt weer stevig. Dat onderzoek over consumenten en bedrijven en de bereidheid voor het gebruiken van Bitcoin eigenlijk als betaalmiddel, daar komt het gewoon op neer. En in dit geval is er door Mercurio een onderzoek uitgevoerd onder precies deze partij. Eventuele gebruikers aan de consumentenkant en eventuele gebruikers aan de bedrijvenkant. Hoe schatten ze de kansen in en zien ze het überhaupt gebeuren en staan ze daar een beetje klaar voor om Bitcoin op een dag echt als betaalmiddel te gaan accepteren of te gaan gebruiken? En dat ziet er eigenlijk heel erg goed uit, die inkomsten of de uitkomsten. Daar was ik vrij verbaasd over. 57% bijvoorbeeld van de respondenten in dit onderzoek geeft aan dat bedrijven die Bitcoin als betaalmiddel accepteren zichzelf al een dienst bewijzen, dat die al goed bezig zijn. En een ander interessant resultaat uit hetzelfde onderzoek, meer dan 33%. En dat gaat dan over de bedrijven aan die kant van dat verhaal dus, die daaraan deelnemen aan dit onderzoek. Die geven aan dat consumenten actief aan het vragen zijn of dat ze binnenkort misschien eens een keertje Bitcoin als betaalmiddel zouden kunnen gaan accepteren. Oftewel, zij zien ook een aanzwellende vraag vanuit de uiteindelijke consument. Best wel bijzonder, Bitcoin bestaat nou inmiddels zo'n 13 jaar, maar dat we dan toch ook echt op dit punt al zijn bekomen. Dit punt al hebben bereikt, in ieder geval volgens dit onderzoek, maar ook best eens benoemd worden. Nou, voor ons hier in Nederland is en blijft Bitcoin waarschijnlijk voorlopig toch nog met name interessant als een store of value. Bijvoorbeeld meer als een investeermiddel. Betalen met Bitcoin is nog vrijwel nergens mogelijk. Er zijn natuurlijk wel heel veel gebieden op de wereld waar dat veel belangrijker is. Waar dat misschien ook wel al mogelijk is. We lopen in die zin misschien wat achter die ontwikkeling aan. Maar je ziet dus dat ook hier in deze omgeving die bereidheid steeds groter wordt. Zullen we nog een aantal interessante percentages bij mogen gaan noemen. Dat onderzoek dus, 75% van de grote bedrijven die hebben deelgenomen aan dit onderzoek, die verwacht dat Bitcoin in de toekomst in ieder geval een onderdeel gaat uitmaken van bijna alle grote financiële transacties. Ook een opvallende uitkomst. 72% van al die grote bedrijven binnen de betaalsector, die verwacht dus dat Bitcoin ook daadwerkelijk de toekomst gaat worden van betalen. Ook een enorme hoge score. En meer dan 75% die zegt, ja, wij zien wel degelijk een toename in die vragen dus die er vanuit consumenten over worden gesteld. Dus daarvoor geldt ook dat bijna alle bedrijven dat steeds meer en meer en meer ziet worden. Bitcoin begint dus ook echt in de eigenlijke hoedanigheid als een internationaal betaalmiddel steeds verder door te dringen in de maatschappij, lijkt het wel. En dat dus tweeledig. Zowel bij de bedrijven die het eventueel zouden kunnen gaan aanbieden als betaalmiddel, tegelijkertijd dus ook bij de eindconsument die het dan zal moeten gaan gebruiken. Goed nieuws dus. Nog meer goed nieuws in principe, namelijk de laatste cijfers die laten zien dat slechts 6,3% van de totale hoeveelheid beschikbare bitcoin nog op exchanges gestald is. Omgerekend naar harde aantallen hebben we het dan over zo'n 1,3 miljoen bitcoin. Dat is in ieder geval
wat dat crypto rank laat zien, 6,3%. Dus dat is echt nog maar een heel klein percentage. Dit droogt al langer op, maar het droogt dus ook nog steeds op dat aanbod op exchanges van verschillende cryptocurrencies. Met name sinds de laatste halving dat we zien dat dat steeds verder en verder en verder afneemt. Eerder was het nog zo'n 9,5%, dan hebben we het over oktober 2020. Als we gaan kijken naar eind 2020, toen was dat ook nog rond op dat percentage. Maar juli dit jaar lag dat nog maar op 7,3% en inmiddels is dit dus weer verder gezakt naar slechts 6,3%. Deze grafieken die laten dat in ieder geval zien. Iets wat daar ook uit blijkt, vrij bijzondere ontwikkeling, is dat de dominantie van Coinbase in deze sector, normaliter beheren die verreweg de meeste hoeveelheid bitcoins die in ieder geval op exchanges gestald zijn, neemt ook sterk af. Die dominantie die lag nog op een dikke 50%, 50,52% dus. En over het afgelopen jaar is dat ruim 10 procentpunt gedaald. Een goede 40% dat zij nog, wat betreft dat stukje markt, dus in handen hebben en in voorzien. Dat gaat dus hard. Daarbij wordt er hier bij deze data ook nog rekening gehouden met een andere omstandigheid. Namelijk dat er ook nog best wel wat grote bedrijven en andere entiteiten zijn die hun bitcoin voor de lange termijn storage, echt voor het hodelen, alsnog bewaren op exchanges. Daaruit kun je dus gaan opmaken dat van die 1,3 miljoen bitcoin die op dit moment nog geparkeerd staat op exchanges, ook nog een aanzienlijk deel wellicht echt wordt aangehouden voor de lange termijn. Dus eigenlijk ook niet beschikbaar is, dus ook illiquide is voor de hele markt. Zou dus betekenen dat er een nog kleiner gedeelte bitcoin daarvan überhaupt beschikbaar is, in ieder geval via de gecentraliseerde markt. Oftewel een nog grotere schaarste dan dat deze cijfers in de eerste instantie lijken te laten zien. Gaat dus erg hard. Tegelijkertijd zie je toch nog bewegingen, met name ook vanuit Changpeng Zhao, natuurlijk de CEO van Binance, die juist oproept om je bitcoin te bewaren op die exchanges. Maar daar lijkt dus nog niet echt bepaald massaal gehoor aan te worden gegeven. Gelukkig gaan dus nog steeds heel veel mensen voor de lange termijn opslag van bijvoorbeeld hun bitcoin op middel van cold storage door bijvoorbeeld een hardware wallet. Ja, bijna ten einde. We kijken natuurlijk stiekem ook alweer een beetje vooruit naar het volgende jaar. Want ook voor dit jaar geldt en gold dat er massale hoeveelheden voorspellingen waren gedaan over de waardeontwikkeling van bitcoin die we dit jaar hadden mogen gaan verwachten. De een nog gekker dan de andere. En ja, nu blijkt toch dat een groot deel van die voorspellingen misschien wel wat tegen zijn gevallen in de praktijk. Zo ook hier. Als we in ieder geval gaan luisteren naar de verwachting van Tom Lee, Managing Partner bij Fundstrat Global Advisors. Valt dit jaar wat tegen, zegt hij. Die had eerder geroepen dat we dit jaar easy de $100,000 zouden gaan aantikken per bitcoin. Nou, we zijn wel in de buurt gekomen, bijna die $70,000. Leek toen even heel snel te gaan en leek ook op zijn makkelijkst haalbaar, maar dat bleek toch uiteindelijk niet zo te zijn. Voor volgend jaar blijft hij in ieder geval wel positief. Hij zegt, ja, dit jaar zijn de resultaten wellicht wat tegengevallen, maar ook voor volgend jaar €175,000 wordt gewoon alweer geroepen, blijft nog steeds heel erg reëel. Heeft natuurlijk te maken met hoe de markt zich ontwikkelt, maar we zien met name ook waar dat we net al naar hebben gekeken, dat er steeds meer ontwikkelingen zijn die zich blijven doorzetten in een manier die eigenlijk op de lange termijn alleen maar positief zou kunnen gaan uitpakken. Nou, daarom zie je toch ook bij steeds meer grote investerende partijen bijvoorbeeld dat zij minder zenuwachtig worden als er een voorspelling tegenvalt of een jaar tegenvalt. Terwijl overigens dit jaar alsnog op een plus van 87% staan voor bitcoin. Wat dat betreft natuurlijk niets aan de hand. Maar dat vooruitkijken wordt steeds gemakkelijker. En in dit geval worden daar dus ook alweer de eerste concrete bedragen bij genoemd. Dat we richting de $200,000 gaan. €175,000. Ja, mogelijk dus dat dit jaar voor hem tegenviel. Aangezien die verwachtingen iets te hoog waren geschept destijds, blijkt het in ieder geval. Maar ja, wie weet, er wordt ook nog steeds gesproken over een mogelijke kerstrally. We hebben nou natuurlijk weer, nou, ook een aardige daling, weer wat dagen van goede plussen achter de rug. Er zijn ook belangrijke niveaus weten te doorbreken. Dus misschien dat er alsnog een beweging toch meer richting die initiële voorspellingen in zit. Wie zal het zeggen? Daarover natuurlijk zo meteen meer in de technische analyse. Nieuwste Spider-Man film, hartstikke mooi en leuk. En dan denk je, waarom hebben we het daar hier in hemelsnaam over? Nou, mocht je die nu heel graag willen gaan zien, er is een linkje met crypto, valt in Nederland nog niet mee. De bioscopen zijn bijvoorbeeld gesloten. Je zal moeten gaan afwachten tot het op een streamingdienst beschikbaar komt. Of TZT, als de boel weer open gaat, dat hij nog steeds draait in die bioscoop. Nou, wat werkt dat vervolgens in de hand? Natuurlijk het massaal downloaden van bijvoorbeeld torrents, oftewel het illegaal downloaden van de film.
Maar daarbij is het wel oppassen geblazen, want er duiken versies op van in ieder geval die laatste Spider-Man film die dus op dit moment zo gebeeld is, die binnen de torrent ook een Monero miner bevat. En wat betekent dat nou? Als je die downloadt, wordt er ondertussen ook een miner stiekem heimelijk op je computer geïnstalleerd. En dat betekent dat jouw computer, jouw rekenkracht van jouw computer gebruikt gaat worden door derde partijen om dus cryptocurrency te minen. Die varen daar wel bij, die ontvangen dus gratis crypto, terwijl jouw computer zich de komende dagen compleet in het zweet aan het werken is. Dus weer een reminder, er zijn natuurlijk al veel vaker dergelijke zaken de revue gepasseerd. Zoiets gebeurt regelmatig, maar ook in dit geval wordt er weer op de meest creatieve manieren gebruik gemaakt van de markt zoals die nu is. Zorg dus dat je goed oppast als je met dat soort zaken aan de slag gaat. Dit geldt eigenlijk voor alles waarmee je downloadt en noem het maar op. Dat je dus niet ongemerkt jouw computer aan het werk zet in een groot netwerk om voor derde partijen crypto te gaan minen. Doe dat dan in ieder geval voor jezelf. Kan het eigenlijk nog stevig duur uitpakken, namelijk met de huidige energietarieven daar ook bij in ogenschouw genomen. Dus ga dan lekker voor jezelf aan de slag. Gratis tip hier. Ja, over die energieprijzen dan maar direct gesproken. Het gaat de afgelopen tijd niet best. De prijzen die schieten als een raket omhoog. Die gaan elke dag bijna weer door het dak en zetten weer nieuwe hoogtepunten neer. Betekent niet veel goeds voor de consument. Aan het einde van de rit gaat hij stevig meer betalen. Niveau daartussen betekent het ook niet veel goeds. Inmiddels zijn er al 6, denk bijna 7 partijen binnen Nederland zelfs omgevallen die het niet meer kunnen bolwerken. Dan bedoel ik energieleveranciers. Dat gaat dus allemaal niet de goede kant op. De afgelopen dagen weer dus nieuwe hoogtepunten aangetikt. Maar op dit moment lijkt er iets wat relatief gezien dan rust in de markt te komen. En dat heeft alles te maken met nieuws dat naar buiten is gekomen. Namelijk dat er verschillende schepen vanuit Amerika onderweg zijn naar Europa om hier gas af te komen leveren. Dat er eerder dus een hoop bonje en herres was met de gaslevering vanuit Rusland. Dat zorgt ook dat die prijzen zo werden opgedreven. Dit zorgt er nu voor dat we vandaag een prijs hebben aangetikt van zo'n 100 euro per megawattuur. Een daling van 40% ten opzichte van het begin van deze week. Dat is al stevig. Als je de grafieken er daarbij gaat pakken, zoals ik in het begin al zei, is het nog relatief. Die daling van 40% is heel mooi, maar nog steeds zitten we nu op het prijsspel van de vorige grote piek. Waar dat we toen met z'n allen nog zo van schrokken en wat groot nieuws was. Dat is nu dus al een relatief flink gedaalde koers. Maar dat is in ieder geval hoe dat het er op dit moment voor staat. Nou, die Amerikaanse schepen die in ieder geval voor een gedeelte naar Europa toe varen, die zorgen al voor de eerste verlichting in die prijzen. Dan schijnt dat daarnaast nog een aantal schepen deze kant op worden gestuurd. Het is nog niet helemaal duidelijk of dat het ook daadwerkelijk voor Europese netwerken bestemd gaat worden. Als dat zo is, zou dat nog wat meer rust kunnen gaan geven op de markten. Overigens is er rondom deze dagen die energiemarkt sowieso al vrij volatiel. Dus het zal de komende tijd nog even spannend blijven. Maar dit zijn de eerste weer een soort van hoopgevende berichten die weer voor een iets gedemptere prijs en iets meer betaalbaarheid gaan zorgen. Dus dat we wat dat betreft misschien ook iets positiever het volgende jaar tegemoet kunnen gaan zien. Het wordt net al in de mond genomen, wellicht een kerstrally voor Bitcoin. Ja, hoe dat eruit zou moeten gaan zien gaan we nu natuurlijk bekijken. De koersen op tradingview.com. Want het ziet er goed uit in ieder geval voor deze week. Een plus op dit moment van 8,4%. We zitten, ja echt waar, met Bitcoin ruim zelfs op dit moment boven de $50.000. Zo'n $50.600 en een beetje dollar dat je nu per exemplaar moet neertellen. En dat is al een stuk beter dan de afgelopen tijd. Met name omdat we dus eindelijk die $50.000 grens echt hebben doorbroken. Dat niet alleen, we hebben ook weer deze week een mooi nieuw hoogtepunt, lokaal hoogtepunt bedoel ik dan, gezet van $51.533. Dus dat betekent eigenlijk ook de volgende belangrijke lijn, maar dat we in ieder geval weer even mee in aanraking zijn gekomen. Je hoort natuurlijk wel, als we nu net boven die $50.000 handelen, dat we die nog niet helemaal hebben weten te houden. Maar de eerste belangrijke stappen, die zijn in ieder geval gezet. Dat zie je natuurlijk het beste hier eventjes op het grote plaatje dan op die week candle. Dat we na al deze ellende toch echt weer, het moet er natuurlijk nog een paar dagen, maar het gaat de goede kant op, lijken te gaan afsluiten met een flink groen kerstexemplaar. Dan gaan we snel over naar de dagcandles om grofweg, maar toch iets gedetailleerder, te kunnen gaan zien hoe dat die beweging eruit heeft gezien. We hebben natuurlijk te maken gehad met dit gebied waardoor we constant onder werden gedrukt. Dat was lijn 1, hier vonden we lijn 2. Viel ongeveer samen op een gegeven moment hier met die $50.000. Dat was echt een stevig gebied waardoor we niet zo 1, 2, 3 doorheen leken te kunnen gaan komen. Maar uiteindelijk zie je dat het hier na een heleboel pogingen wel is gelukt. En daar wordt de eerste stap
hier omhoog natuurlijk gezet. Daarmee komen we hier op een nieuwe bodem van een goed achter in de $48.000 terecht. En gisteren weten we vanaf daar ook weer te vertrekken. En uiteindelijk, dat is niet zonder slag of stoot gegaan, weten we die dag ook door deze hele belangrijke lijn heen te breken. En ook door die $50.000 lijn. Daarmee komen we dan ook dus direct weer in aanraking met het eerstvolgende gebied. Overigens kan ik dit je nog even mooi laten zien wat dit met de MACD heeft gedaan. Daar zie je ook weer dat we hier eigenlijk vanaf het moment dat we hier in die punt van deze driehoek worden gedrukt, een ommezwaai zien in het sentiment. Dat gaat om naar positief. En vervolgens zie je dat dat ook genoeg inbreng biedt in de markt om daar een aantal mooie trades te gaan maken. Dat zorgt er ook voor dat dit sentiment nog wat verder aan het verbeteren is. En dat we daar hier mogelijk nog eventjes van gebruik kunnen blijven maken en kunnen blijven vasthouden. Dit is ook nog interessant om erbij te gaan bekijken, de urencandles. Want zoals ik al zei, niet zonder slag of stoot. Hier in de eerste instantie komen we hier eindelijk, dat mag dan ook wel na een heel aantal testen, lijkt het relatief gemakkelijk door deze eerste lijn heen. Ja, en dan wordt het hier weer even lastig. Dan hebben we toch nog even te maken met zo'n $48.500 lijn als belangrijk gebied. Want daar gaan we constant naartoe. Constant naar terug om te testen, naar iedere beweging omhoog. We worden daar dus echt stevig teruggedrukt de hele tijd. Uiteindelijk komen we zelfs nog even onder dat gebied terecht. Dan moeten we weer aardig ons best gaan doen om weer boven die $48.500 uit te gaan komen. Maar als dat dan eenmaal lukt, hebben we eigenlijk aan één test genoeg om door te knallen naar het volgende niveau. Je ziet dat we dan direct opgaan naar de bovenkant. Nou, hier richting die 50k. Deze lijn tegenkomen en dan ook genoeg power hebben in de markt. De bulls die weten het daar even te winnen om daar doorheen te knallen. En dat zorgt er dus voor dat we direct eigenlijk in één keer doorgaan met die wick hier naar het eerstvolgende niveau. Dat is zo'n $51.500 belangrijk gebied. Dat hebben we ook hier al eerder mee te maken gehad, maar ook nog veel langer geleden. Ook hier zie je dat dat een belangrijk gebied is geweest. En ook hier met die enorme wick naar beneden toe nog zo heeft moeten bewijzen als steun. Blijkt dus ook van onderaf wederom een belangrijk maar lastig gebied. We hebben daar inmiddels 1, 2, 3 goede pogingen gedaan om erheen te breken. Die zijn allemaal afgewezen. Dat zorgt er ook voor dat we hier weer terug moeten. Nou, gelukkig nog wel wat verderop in die $50.000. De basislijn 50.700 ongeveer. Wat dat we ook nu weer mee te maken hebben. Je ziet ondertussen in de huidige candle een flinke wick naar beneden. Gelukkig een wick. Wordt dus wel snel weer opgekocht. Het lijkt dus een mooie basis te zijn. Misschien vanuit deze beweging, als hij zich dus verder omhoog kan gaan doorzetten, een nieuwe poging te gaan doen om hier doorheen te breken. Dit zal ook een belangrijk gebied gaan worden, want als we hier daadwerkelijk bovenuit weten te komen, betekent dat dat een heel groot deel, als je gaat kijken naar verschillende on-chain data van de recentelijk aangeschafte bitcoins, weer in de plus staat. Die staan nu nog een aantal onder water, met name rondom de 47.000, 48.000 was dat een groot gedeelte. Dat eerste, die eerste horde is daar dus al ingenomen, maar dit zal een laatste volgende stap zijn om definitief weer een meer bullish draai aan dit hele verhaal te kunnen gaan geven. In ieder geval, het gevecht met deze volgende belangrijke lijn is op dit moment gaande. Ze hebben al heel veel belangrijke meters weten te halen. Vijfmaal de Bitcoin standaard. Natuurlijk gewoon in het Nederlands. Kan zomaar van jou zijn. Aanstaande maandag ga ik laten weten wie daarmee vandoor gaat. Hoef je bijna niets voor te doen. Laat hieronder onder de comments even een leuke kerstwens achter. Oh ja, en zorg trouwens ook nog even dat je gesubscribed bent. En daaruit gaan we aanstaande maandag gewoon random, om het allemaal gemakkelijk, gezellig en laagdrempelig te houden, een vijftal winnaars kiezen. Voor vandaag top je toch nog even gezien te hebben op deze kerstavond. Geniet ontzettend van vanavond, ook van de aankomende dagen. En volgende week ben ik er gewoon voor de laatste week van dit jaar in ieder geval weer voor je. Tot dan en geniet ervan. Doeg!